Wat dacht jij vanochtend toen je wakker werd? Ik dacht ik wil gaan schaatsen. Waar voor veel mensen het ijs in de stad misschien nog net te dun is, bond een aantal schaatsfanaten in het Vondelpark toch de ijzers onder. En dat ijs bleek van een prima kwaliteit. Als het begint te vriezen, dan is het gelijk van wanneer kunnen we schaatsen. Zo begint het echt te kriebelen. En schaatsen in het Vondelpark vind ik een van de leukste dingen die er zijn. Ondanks het feit dat het maar een klein stukje is. Maar ja, het gevoel natuurlijk in de buurt waar je in woont is fantastisch. Ja, ik vind het echt heerlijk. Het is heel glad. Het is natuurlijk wel eng in het begin. Omdat je niet weet hoe dik het is exact. Maar het leek wel 5 centimeter of zo. Dus, en dan kraakt het altijd. Dus dat is wel eng. Maar uiteindelijk... Ja, lijkt het gewoon lekker ijs te zijn, dus dat is heel fijn. Ja. En ook in het Westerpark waren al mensen op het ijs te vinden. 2 durfvallen waagden de gok. Ja, prachtig. Heerlijk is het vandaag echt. Ik denk ook de laatste kans, omdat het volgende week wat warmer wordt. Ja. Het is wel veel mooier dan kunstijs, denk ik. En je staat hier bijna alleen en je hebt heel veel ruimte om je heen. Het is gewoon fantastisch. Echt wel oppassen, want het kraakt echt wel eronder. Dus ja, maar mooi. En de komende dagen blijft het zo, hè? Dus dat is gewoon... Even uitproberen. Ja, is top. Ik denk dat morgen ook al de eerste tochten kunnen worden gereden elders in het land. Dus dan is het volop gaan. Ben je op je bek gegaan? Ja. Ja, ik heb ook een keertje op mijn oog gevallen en toen begon het heel te bloeden. En, ja. Maar je toch sta je er weer. Ja, ik kan er niet vanaf blijven. Het is gewoon echt heel lekker. Ja. Als je een beetje aan de zijkant blijft, is er niks aan de hand. Het middenstuk is nog wel wat wankel, maar het is heerlijk. Het is mooi glad. Dit is het mooiste wat er is natuurlijk. Echt ijs, fantastisch. Voor de echte liefhebbers dus nog even genieten geblazen. Vanaf volgende week worden er weer temperaturen verwacht van boven het vriespunt.